Het zou het net droeg blijven en dat wie van de morgen betiet al te zien. Bij mij in Haans kinderen de zinnen nog, maar de loft wie al smarrig in het westen. En dan neemt die bewolking ta en dan is letter de loft beroen. Maar we konden van de morgen nog wel even op uit. Het wie nog wel noffelijk waren, het wie betiet nog aardig droeg. Letter kwam wat lichter aan. Ja. En dan de komende dagen, die worden warm. En takemieke heb ik een volle, simmerwarme week staan. Nou ja, let ik dichterbij blijven, maar Joen hem vannacht. Joen had de warme luchthuis bereikt. En dat betekent om 8 uur hen een jontje of 20 graden. Vannacht opklarings, bewolking, letter meer bewolking. En droeg en temperaturen zat tussen de 14 en 17 graden. De hoogste temperaturen op de eiland. Er stiert een zuid-zuidwestenwind en die zal matig en vrij krachtig wezen. Ja, en dan terug naar morgen. Een simmerdag. Maar er is morgen een protte bewolking. Hè. De zonne komt er wel eens even terug in het noordelijke pad van de provincie en in het waardgebied. Misschien een peerdrip Marijn, maar dat stelt net volle voor. De temperaturen morgen wel 22 tot 24 graden. Een echte warme, zoele simmerdag. Want zo zult het onvelen. Zoel en de wind uit het zuidwesten waai matig en vrij krachtig. In de joentijd in de nacht staan er gewoon kans op een enkele rein of tongerbui misschien wel. En dan zetten we terug naar het weekend. Dus het vooruitzicht. Op sneeuw, droeg waar, temperaturen 22, 23 graden, dan plak ik nog een graadje hegerik. Simmerwarmte. In de joentijd in de nacht een aantal rein- of tongerbuien. Dan staan ik buien, maar ik was zinnen, temperaturen van 20 of misschien nog 21 graden. Op maandag de koelere dag, maar in buiken ik nog wel zinnen en flinke droege perioden dus. En zo'n jontje of 20 graden. En al deze dagen waait het stevig. Maar ik zei het al, na maandje komt een simmerwarme weekend. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.